Головні убори зняти. До хвилини мовчання. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Головні убори надіти. Вільно. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Donkere dag voor Oekraïne. Het is van groot belang dat 43 gemechaniseerde brigade ondersteunt bij het trainen van Oekraïense militairen. Пошел, помощь нужна, диаграмма, второй этаж, первое окно, закрыл окно! Granatku tuda, granatku! Ik ben sergeant Ties. Ik ben groepsinstructeur op het derde peloton. Wij zijn op dit moment hier voor EUMAM Oekraïense militairen aan het trainen. EUMAM is een European Military Assistance Mission. En dat is eigenlijk opgezet om vanuit de Europese Unie Oekraïense militairen te steunen tijdens trainingen op zowel voor Oekraïners die als burger in militaire dienst gaan als ervaren militairen die wij, zoals wij hier aan het trainen zijn. Daar zijn we positie. Die Alfa, dat we op dit moment gaan het doen. De Oekraïense militairen geven eigenlijk aan dat ze alles willen leren. Dat gaat natuurlijk heel lastig. En zoals ik al zei, ze willen vooral leren van ons hoe wij op onze manier leiding geven of tactieken geven. En ze willen vooral sparren over de verschillende ideeën die wij hebben en zij hebben en hoe we daar dus samen tot een oplossing komen. Ik ben de kapitein Alex, kompiescommandant bij het 45e bataljon. Wat we tijdens deze cursus doen in het kader van leadership, we brengen ze bij hoe ze plannen moeten maken. En we geven ze daarin een stukje structuur mee. We hameren op coördinatie en ook communicatie. En wat je ziet is dat zij als ze een bevel krijgen, ontvangen ze dat bevel en hebben ze eigenlijk al meftovend, zoals wij dat noemen, hun plan al klaar liggen. En wat ik ze meegeef is gestructureerd werken. Dus denk even na over je plan. Denk even na over je opdracht. Doe daarna je analyses en kom dan vervolgens tot een plan. Door daar structuur in te bouwen kan ik ze dat echt meegeven. En dan zie je ook al heel snel dat ze dat ook oppakken en ook echt gaan nadenken over zaken als terrein. Hoe de vijand optreedt, welke middelen ze zelf ter beschikking hebben. En dat gooien ze eigenlijk allemaal in die grote trechter die uiteindelijk steeds smaller wordt. En dan zie je ook dat de plannen die ze maken veel beter zijn. Er zit veel meer structuur in. Qua coördinatie is het beter afgestemd. En door het uiteindelijk ook te trainen hier in de bossen of in verstedelijk gebied dan op de loopgraven, ga je natuurlijk ook werken aan een stukje communicatie in een real life scenario. Ik zie heel erg een groei, zowel bij hun als personen. Mijn groep was een samengesteld groepje van militairen die eigenlijk waar niemand elkaar kende. En je merkt dat ze nu heel erg goed met elkaar omgaan. En ook op het tactisch niveau passen ze de dingen toe waar ze het wel mee eens zijn en wat ook echt werkt voor hun. En je merkt dat langzaam die structuur waar wij mee werken, dat geïmplementeerd wordt bij hun wijze van werken.
Ik als persoon vind het heel mooi dat wij met die mannen zo nauw samenwerken. En dat je dus in zo'n korte periode een hechte band kan krijgen. Ik denk ook zelf, maar voor alle Nederlandse militairen die hier staan als instructeur, dat je heel veel leert als instructeur. Door met zulke ervaren militairen al samen te werken. En ik denk dat het iets heel moois heeft om zo nauw tot elkaar te komen. Een situatie die mij heel erg is bijgebleven als instructeur is dat wij een paar dagen geleden aan de lunch waren met de groep. En we waren langzaam elkaar beter aan het leren kennen. En toen was er eentje aan het praten over het aantal dochters die hij had. En toen vertelde hij eigenlijk aan ons van dat is ook de reden dat ik hier ben. En die vond ik zelf wel, daar heb ik 's avonds wel over nagedacht wat het nou eigenlijk, wat dit betekent voor hun. En dat vond ik eigenlijk wel een heel mooi antwoord van hem die ik voor de rest van mijn leven wel bij me zal dragen. Ja. Al met al ben ik zeer tevreden over hoe deze actie vandaag verlopen is. Я дуже задоволена, як ця акція пройшла. Daarvoor mijn dank. Дуже вам дякую за це. En de dank van de Nederlandse instructeurs. En ik denk ook dat zij als mensen hier heel veel van opschieten omdat ze zien dat wij achter hun staan.